En dat one takkie, you ready helemaal. Het is de eerste maandag in het nieuwjaar 2019. Dat we Biggebar Big Paul, Tempora, Rider, Nanga mooi wana barbamang voor SWM. De bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. De comité, sa subscribe, tapa YouTube channel. En je volgt een Facebook page voor Decalogisch bekeken. Weet je, na een Decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Master in decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En dan komt begin bedankt alasma voor de felicitaties, want zaterdag 5 januari dem geberik tak da Abdekaloog Miranda tapuripa wajari en dan mi verster mi 2 months my brother from another mother tide sang 7 januari om Stan verjaar tide sa fasa en gotok. Maar ik bedank iedereen voor de felicitaties, ook toe de man dape in café Bonjo de Kluif dape samen bedoel toch zo. We arki zie, luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. U bent kiestap 5 januari op ter aardebestelling voor bovenroep de slachtoffers die bij de betrokken in een bootongeluk doen bij kiestap koppen namen liefdape Sariptori, maar ook toe u op in een weekend. Dat u op tap zondag jongsleden a biggie broiki waka en a waka dat e waka wan x aantal jarigba, want vroeger dacht je, mijn god, gaat het hier om massale suïcide? Nee, het is geen enkele massale suïcide. En no somes malas hoop. Het gaat om de 16e editie voor a biggie broiki waka. Per organisatie geeft aan dat meer dan 6500 personen hebben meegedaan in Kubarikam Taki. Abego om 1, want 10 kilometer en want 5 kilometer snel lopen je kan renegade erover. Dus in Kubarikam Taki, de laatste jaar. Dan naar boven voor de GT Starlet en Totak GT Starlet. Dat bedoelen we meestal mensen van Guyanese komaf die bij Win Abigi Broiki Wakadisi. Maar in Kubarikam het is uitgegroeid tot iets dat steeds elk jaar terugkeert. Want mi heb tegen ook toe meneer Edward Belfort Estrep doe mee Arkino. Je leest haar tekening en volvo. Dus in Kubarikam a traditie wordt voortgezet en hopelijk je bigi een jaar gezond, lopend en onthoud asandiselijk motivatie dat elke dag een beetje bewegen is beter dan gewoon zitten en niets doen en blijven eten. If je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En ayuru voor akisologie. Dorothy, want je merking de verschillende politieke partijen de helemaal actief op de nieuwjaarstoespraak van een politieke partij per Jaya Luhur. Dan is begin mek bekendbaar dat ze gaan voor 2. Allebei de 2. Want dan zeggen we Paul Salam Somoharjo. Je weet wie ik bedoel. De voorste van PL. Dat man begeeft aan tak eigenlijk nog een keer broeia Doris naf komen Doris. Ze maken zich eigenlijk niet druk. Want altijd PL power ben biggie novo, maar de tak bij de laatste verkiezing, de me kwam berekening voor een berekening die bij de foutief. En je weet het, een mens is foutelijk. Een fout is menselijk. Dus het kan gebeuren, want er ben pota bribi, saka bribi, pot in little somo. Ik heb het over Enrique Ralim, die de man beschilek lijstduwer, takamabo pusa lijst gualok toe, maar im gebereken taki naar zeggen voor de voorzitter PL, ik bedoel Paul Salam Somoharjo, dan mag geef aan dat aher bribi. Aher geloof die de tekpot in Enrique Ralim was voor de dal van Niemen, want tefkeba ama Luciano, Lucenda. Hij is vertrokken met de HVB, de hulpjes van Bouta, de handen van Bouta, nee, de hervorming en vernieuwingsbeweging, tefkeba a hervorm en vernieuw, dat ama kenki vorm opnieuw, en ama Gwena Purple Rain, lek van Prins BC,
singing. Sta vast, is haar vat ook zo. Ama Lucenda, dan maar Jompo go join paars. Dus Lucenda, hij is ook vertrokken van de honden van Bouta. Van de hulpjes van Bouta naar de MDP. Dus naar zeggen voor Paul Salam Somoharjo. Dan maar Jompo like jumping jack. En de jumping jack will not jump back. Dus ama geef aan dat if you Lucas aan Vinter, dat in het district Kommerwijnen zijn er 4 zetels. We Marlon Budeke, je weet wie het is. Het is die MPS'er die de plaats heeft ingenomen van meneer Girya Singh met de dikke buis, die er helaas niet meer is. Hij gaf aan dat dappe Empoa Biggie, dus MPS 1 zetel. Help me tellen. PL tak, dit ik 2 zetel. Dikke Willem Singh, daar blijft er nog 1 zetel over. En daar zeggen we Paul Salam Somoharjo, dat mij geeft aan dat altijd de man voel, a very happy people, a VHP me bedoel, altijd de man dat kies Singh, 1 zetel in Kommerwijnen. Dus als we optellen, dat is het 2 voor PL, 1 voor NPS en eentje voor wachten even VHP. Dan wat blijft over voor mevrouw Ansadi? Want naar zeggen voel, meneer Paul Salam Somoharjo, de voorzitter van PL, dan mij geeft aan dat eigenlijk nog een broeiadores snaf commodores. Niemand hoeft gebroeieerd te raken, want altijd mevrouw Ansadi bij Dena Lazio Roma. Zo. Dus eeuwig heeft het moeten afleggen tegenover de PL. Dat na zijn man taxibedrijf. Dat pa opoyari. Voor PL ta 5 januari. Dat pa in Kommerwijnen. Dus de man ta Kommerwijnen is een open goal voor PL. With time will tell. Je leest tekeningen Volvo. Pa dek. En dan de bushouders. De gekoefkafiseerd. Want im gebreken taki een PLO-vergadering behori in het Lala Roek gebouw. Bij eigenlijk de magie op je uiteenzetting over zij gebeur. Maar de bushouders waren gekoefkafiseerd. Ze wilden niets horen. Want ze zijn erg ontevreden over een gang van zaken. Van de san walk like a champion. En sabi, ik kan walk like a champion. En Bujubant en Lusukba. Maar de man had nog maar walk like a champion. Omdat aan Monica, Amoni, no lusete. Je begrijpt me. Het geld zit vast. Als rotelijk Buju. Je begrijpt me. Nee, als rotelijk Buju. Want Buju lusukba. Dat geld zit gewoon vast als rotelijk Vibes kartel. Want im gebreken bij de bushouders. Ben ik wat geberekening voor een berekening. Dat ze geld zouden krijgen over 9 maanden. Want ze hebben in het jaar 2018 dat achter de rug is. Alleen eerste kwartaal de Makisun Singh a sentiment op tijd. En Monica zelfs Dorothy voor 1 kwartaal vorig jaar. Oké. Daarna heb je nog 3 kwartalen in een jaar. Toch, je weet, je hebt een kwartaal is een vierde van een jaar. En een jaar heeft 12 maanden. 1 kwartaal heeft 3 maanden. Zuiver. Dat wil zeggen, 12 min 3 is 9 maanden. Zo. Weet je denk, busman, met wat berekening. Dat december is Dorothy. Dat de mo kisun sing 9 maanden subsidie, brandstofcompensatie in 1 keer. Want je kijkt, je begrijpt, je luistert en je weet het. Als je 9 maanden lang hebt gewacht op iets, dan moet het heel naar buiten komen toch. Laten we een simpel voorbeeld nemen. Als je hebt gewacht op een baby. Die vrouw daar bij. Is dat ook zo? Die zet dat timing belt en wacht die 9 maanden. Dan kan je toch niet een halve baby krijgen? Nee, we begrijpen wat mij bedoelt toch? Je kan niet een 1/4 baby krijgen. Je hebt 9 maanden gewacht, dus dan moet je een hele baby krijgen. We arkies aan gebeuren nou. Baka die de maar zet dat timing belt. Nadat ze hebben gewacht. Tak eindelijk de mo kiesun sing assentiment. Dat de mo koyeremia na halve marathon. Zij bedoel, halve marathon dus aan een heer sentiment. Maar er is slechts 4 miljoen SRD ter beschikking om de bushouders uit te betalen voor hun compensatie waarop ze 9 maanden hebben gewacht. Dan kan je begrijpen wat er gebeurt. De bushouders, de gekoefkafiseerd. Ze willen niets horen. Ze zijn van mening dat APLO-bestuur Shwaki, de APLO-bestuur net doen niks. Dan kan het niet. Dat de man tak jongen, maar zij gebeurt eigenlijk in Akondre jongen zo. Maar zie de krantenkoppen, like van Assan beschreef in Dagblad Suriname van vorige week. Dat was sentiment voor 66.000. Hey, nou skrekkie? Rustig goed hè. 66.000 per maand eigenlijk op maandbasis of per kwartaal eigenlijk. Ja, dat moest je volgens mij. Dat de uitbetaling is geschieden. Dat was een biggie deel voor een sentiment dat hij voor alle duidelijkheid een SPO-voorzitter begeeft aan. Dat een uitbetaling naar 66.000 per kwartaal en per maand naar
per kwartaal in onkostenvergoeding en verdwijnen in een sakaf PLO. Zo. Dat na samen is Sahadeu Lal et taxibedrijf. Maar hem gebreken na zeggen voor John Mahadeu Singh. Dan matak nee, het is niet waar. A sentiment nee Dorothy in Asaka Sulu voor PLO. Omdat PLO consultants moet betalen. Ze check-up tori. En de consultants nee ook gretetet. Ze werken niet gratis. Denodelijk a brasa, een nieuwjaarsbrasa. Ze doe bengi alasma een gratis brasa. Nee. A roko sa a consultant edu is niet gratis. Dus na zeggen voor John Mahadeu Singh. De assentiment dat hij a 66.000 dat hij verdwijnt niet in de zakken van de PLO. Maar lijkt van meneer Sahadeu Lal begeeft atori aan. Eigenlijk een brandstofcompensatie. Die de man bij City Center Committee bushouders was meer bedoeld voor apotisme. Die de na inistranang no pina sote. Want abem voorkom. Dat je op Paisandu Morlof die a sub-zero die je ticket dikke Willem zingt. Die brandstofcompensatie was bedoeld om te voorkomen dat eigenlijk die prijs de pan uit zou vliegen. Want dingen moet je echt houden in de pan. Zo diep mogelijk in de pan. Laat zaken niet zomaar uit de pan gaan. Zo. Maar in een heerlijke berekening van berekening. Na een krantenartikel die ben verduidelijk een uiteenzetting van een sentiment voor 66.000 Edu Dorothy. Dat is daarop opgenomen vervoerskosten, vergaderkosten. En hem geberekend naar zeggen voor meneer Sahadeu Lal. Dat meneer begrijpt hoe draait die organisatie zo. Want heb nou een commerciële organisatie die op leden. En alle leden zijn lid. Dan ben je eigenlijk lid wanneer je een contributie betaalt toch? Nee, serieus. Chef, op volume. Nee, je lafu op volume. Tawa maar op volume. Ja, nee, op afval met chef Jerezepsa. Want eigenlijk ook al Jeremia. Dat de bushouders aangesloten bij PLO. Eigenlijk zijn ze geen contribuerende leden. Dikke Willem zingt. Takagerlijk de man heeft bij een contributie. Want if one bond. Ze moest opgeven belangen voor de bushouders. Eigenlijk moest breng in rekening vergaderkosten. Vervoerskosten. Voedingkosten. De jongen, maar dat is eigenlijk. Dat na een vraag. Sa meneer Sahadeu Lal is stel eigenlijk. Plus zowel de organisatie van PLO als de nieuwe organisatie SBO. Ik geef aan dat eigenlijk moeten die chauffeurs meer respect hebben voor die bussen. Je brief zei dit? Look hoe ik feestje asago in bus toch? Eigenlijk amam tak belief na nga bus. Ja, arsinyo me bedoel. Omdat dat bus oru mora man. Je bribatori. Die hebben bussen van 30 en 40 jaar oud. Plus ook Jeremia tak nonu de morgen stegen kosten ik kon komen te wanen. Want naar zeggen voor meneer Sahadeu Lal. Dat eigenlijk den Torisa meneer Mahadeu Singh geeft aan. Dat eigenlijk hij gebruik een brandstofcompensatie die aan mij kiezen Singh voor eigen baten. Want in een herproces dat hij mij kiezen Singh want deel van sentiment. Maar op de vraag als er is gedacht aan het afbouwen van die brandstofsubsidie, dan meneer Sahadeu Lal etak nog een keer voorstellen Dorothy wat eigenlijk de nieuwe busprijs zou moeten zijn en wat de aanpassing zou moeten zijn ten aanzien voor een brandstofcompensatie. Want in gebreken takilek van meneer Sahadeu Lal Brokasan dan mag geef aankomit unu tak de man dan wel chantage en wel camouflage. Want sinds 2017 Augustus de man bij een taxibedrijf dat eigenlijk more love moet komen te wanen in een sentiment. Dikke Willem zingt dat er meer geld ter beschikking zou moeten komen voor die brandstofcompensatie wegens gestegen kosten. A verzekeringskosten die gestegen. A wegen en rij- en voertuigenbelastingtak middelen ja ik ben onderweg. Bij UR nummer 3 dat na een benzineprijs die stijgt voor 5, 6 dus 5 SRD en 6 cent naar 6 SRD en 49 cent plus arki. Want trasan san kom bij taki eigenlijk schreef den tarieven kom pas aan. Dus je paisandu morlof die assentiment. Je leest tekening en Volvo. Plus de nieuwe busroutes ik komen te wanen. De man klagen over één ding. Het kan niet. Het past niet en het hoort niet zo dat er steeds nieuwe routes komen die allemaal gebruik moeten maken van de Indira Gandhiweg. Men zegt vele varkens baden niet. Nee, vele varkens maken de spoeling dun. If tumsi voor bus en rij abra Indira Gandhiweg dat je begrijpt tak de mij broka brede pura de PL mofoso. Dus wat voorstel ben doe voor eigenlijk met de nieuwe routes kiezen alternatieve wegen waardoor de man rij tapas semlijn naar PL want de rij
rijden ze hun route niet en de mij kon kraba dangi den PL-bus mangso. Maar no de bushouders de gekoefkaviseerd, omdat uit assentiment die Wim Dorothy van het beschikbaar geld kan slechts de helft worden betaald. Dus dan wat toemang neki zo'n sing assentiment ete en de akoefkavisatie de complete. Maar dan zeggen voor meneer Sahab Deulal van de SBO, dan mag geef aan het zou meer het zou beter zijn if de man bepoer a heruitbetalingssysteem naar PLO en met alle bushouder naar een buschauffeur kiezen zien de sentiment rechtstreeks gestort via de bank. Wat zal het worden? Wel, wij ben en blijven benieuwd. Tapadek. En Gires Massa volg een Facebook page voor de ecologisch bekeken en een YouTube channel dat mi sapta kan de juheren voor een filmpje. Iedereen werd bedankt. Nee, met Hegi bedankt. Wie heeft ze zo vriendelijk bedankt? Meneer Erlan Sleur. Want vaak de vindt dat Erlan is zeur. Maar Erlan Sleur voor ProBios. Mek want een filmpje potapa FB en een sharing en het heeft meer dan 55.000 views gehad. Dus de maaf me dat een trasse. Misabe view shakin ook ba. Want vaak praat men over ons mooi binnenland met zoveel natuurschoon. We misref skreki. Mitak meneer brief tak nasernang. Wel, im geberikem tak meneer Erlan Sleur. Nanga want toe bio-liefhebbers niet dat ze graag met biologie bezig zijn. Want kijk, voortplanting is ook biologie. Nee, dat we bedoelen. Ze hebben dan de maloba a natuurzuiver en a ecosysteem. Dus de man heeft gebereken dat ze gaan het nieuwjaar lekker starten in het bos. En dat de man die na busi dape, dat de man komt tot rust. Maar jammer genoeg, het is niet gelukt. Dus die den dape, dat is kreki. De man tak wacht even. Pa toko die sek mopo. Want de Irene vallen. Ben eigenlijk im gebereken op de in a Bronsberg Natuurreservaat Arkivasaning. Bronsberg, ja, natuur, ja, reservaat. Dat wantaki, ade, iwan gebied, pelibisma, no kankong. Nee, voor alle duidelijkheid, om de biodiversiteit daar te beschermen. Nee, mi hoop jullie Sernamang zei Arki en Volvo Jeremia sang na Atorisa e play. Hij was boos en je kan het goed begrijpen. Want im geberikem tak vaak weer tak over ons natuurschoon. Hoe we het bosrijkste land zijn. En van Abusa no so busi mano garim perop de naini. So busi garim perop de naini. Wel im geberikem taki naar zeggen voor Erlan Sleur dat hij iedereen bedankt. Amantak bedankt regering. Bedankt mevrouw Jenny Simons. Bedankt meneer Lambek. Ik heb het over de minister van Natuurlijke Hulpbronnen. En toen kwam hij ook aan het woord. Want naar zeggen voor meneer Regilio, de zoon van Dodson, alias minister Lambek, dan mag geef aan dat na aanstellerij, stemmingmakerij, lijkt meer op bullebakkerij. Want ik luister, zie, hoor, kijk, begrijp en verstaan. De goudactiviteiten in een natuurreservaat. De man de bezig brengen in kaart. Maar a vermoeden bestaat. Dat want to poku noku. Want to garimpero. Sluipen go in een natuurreservaat. En hebben daar kleidammen opgeworpen. Om zo een chupadero te kunnen draaien. En alle de man die roko in een garimpo. Sapsame bedoelt hem tak chupadero. Met chupadero bedoelen ze. Want soigi spoiti. Je begrijpt het? Een soigi spoiti. Nee, kijk. Sommige mensen draaien een chupadero hier in de stad. Je begrijpt je maar? Nee. En een model soigi spoiti zou je denken. Nee, ik heb het over een machine die zuigt op de bodem van een gecreëerd meer. Het kan zijn een gewone rivier die je afdempt met een dam. En dan zuig je van de bodemkant en je spuit het aan de bovenkant. Begrijp je wat ik bedoel? Dus nee, je zuigt aan de... Nee, niet verkeerd opvatten. Nou, een zuigi spoiti zo. Maar geestelijk. De man bent damwa gebied van die rivier af. En dat de man begint draaien aan chupadero dape. En door de regen, vermoedelijk, dat is deze kleidam kapot geraakt. Met het noodlottig gevolg dat a toko waterati o draai kon fado in aliba. En dat a Irene vallen, ze eigenlijk a mooi helder water onder zijn benkans doen. Je kan er niet meer onder zitten, want je krijgt een toko bad. Jongen, maar zij na natuurreservaat eigenlijk, jongen, zo. Maar, na zeggen voor minister Lambek. Ik heb het over Regilio, de zoon van
Dodson, dan vindt hij dat er te veel stemmingmakerij erin zit, want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo dat er aan goudwinning daar wordt gedaan, maar men is bezig het probleem op te lossen, dus binnenkort, niet binnenlang, dat er los op, maar namens Probios, dat Probios betaking, iedereen hiervoor bedankt. Ons natuur wordt vernietigd, jongen, maar zeep, zet op, hè. Je leest tekening en Volvo. Dek. Wel, uno sap if na atletische auto's. Maar je bent check die statistics, hè bedoel? Ja, big check, bent dat check die statistics. Dus check de statistieken. Niet sta en te kijken, want dat na sta en te kijken. Maar check de statistieken. Check de cijfers. Want in gebreken dat kan de iemand gewoon startdeling. Maar voor het afgelopen jaar 2018 zijn er 224 auto's die aan atletiek hebben gedaan op straat. Dus turnen op straat. Dikke Willem zingt 224 waggie draaikopri ondersteboven op hun kop. Dat meldt het Korps Suriname Verkeersvrijwilligers dat hij werkelijk uit onderzoek is gebleken dat if je met wat berekening voor een berekening. Dus if je delen door het aantal, dan heb je toch, laten we even een startdeling maken. Een jaar heeft 52 weken. Oké, gedeeld door 224. Wat wil dat zeggen? Oh. Je leest ja tekening en Volvo. Dikke Willem zingt dat na aantal waggie dat per week go over de kop. Jongen, na zo actief de waggie kon de in het turnen, auto's turnen op straat, jongen, maar zij gebeurt eigenlijk, jongens, ja. Im gebeurt dat in augustus, daarna 36 waggie bij de geregistreerd in Amundat, die ben draaikopri, dus volgens mij, Umgoluku, C en Volvo, zei ik dat graag de auto's even doen aan atletiek in verkeer, en moeten we misschien niet een aparte atletiekbaan gaan bouwen voor auto's, om ook aan turnen te kunnen doen. Je leest tekening en Volvo. Dek. En ubayera torif echte body. Want die checkt op een Facebook page voor dat logisch bekeken. Dat volgens mij je kon begrijpen. Zeiden met Onkel Brown voor echte body. Kon lop body zo dusdanig. Want je weet de biggest maar bouwen traditie bakau zo. Te was map sabigi fire. Dan nyam ben poti. En je weet niet. De betak den jorks be kon nyama nyang. Soms bakau zo. Je jere san. Maar in een geval is die gebeurd. Want maar jere was aan bakau zo. En dan ben god ervan uit. Dat kan de nou een jorks. Want plaaggeest. Wel man die een plaaggeest wilde kappen is verdronken. Een 64-jarige man in een weekend. Een man komt Saabigi Faya. Dikke Willem zingt. Dat wil zeggen, hij kwam te overlijden. Vermoedelijk is hij verdronken. Doordat een man tekwa oru. Longo baka osso. Fugo kap wan plaaggeest. Wan jorka sabi troba man. Maar die birti no China Eastern ama wan pisting. Toen men hem een tijdje niet zag. Dat de man go op onderzoek uit. En troffen hem achter het huis aan. In een waterput. Dus dat lukkelijk een man kon Valentino in een waterput. Dan man komt Saabigi Faya. Dus hij wilde vermoedelijk een plaaggeest gaan kappen. Maar man longo in Adungru. Dus dan man komt Valentino. Van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden. En wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori. Dek. In Kafistan. En totak in Kafistan. Dat you sa e Volvo op dekologie. Ik begrijp dat me bedoel. In een soort nieuwe grond. Dan gekufkafiseerd. Man en vrouw kon kiestrobi. Pe amansa suta vrouwen artiesren. Klapstoel baksteen. Hijskraan no kon niet gelukkig. Maar in gebreken dat is mishandeling. En vrouwen zijn niet om te slaan. Maar om te strelen. En met tegu baka lek maningre. Iwa relatie no bekvechten aan een vrouw. Duurt het langer dan 49 seconden. Wakagwe. Voorkom escalatie. Maar gelijk in een geval is aan de mogelijk. Dus dan gebreken man en vrouw met trobi. Maar dan man soeta vrouw waar je klap. En in gebreken dat man is politieagent. Dus dan gebreken die vrouw heeft aangifte gedaan. In Kafistan aan een soort nieuwe grond. Dus dan gebreken dat hij er is aangifte gedaan. Tegen een politieman die zijn vrouw heeft mishandeld. Nauwelijks 1 week in het nieuwe jaar. En er is al een geval van huiselijk geweld waarbij een politieagent in de fout gaat. Is het een justitiële crimineel of was hij gewoon gekufkafiseerd? Je leest tekening en Volvo. Dek. En lek van bemelding ba dat de maf doe, dat nee wat doe want trasani, want alles wordt verkocht. O Jeremia, dat los van de zon en zuurstof is
alles verbonden aan een prijskaartje. Maar dat de MAF doet dat nee. We geven niet 3 voor een tientje. Niet buy one, get one free. Maar de MAF start jari met een gratis brasa. Je kan komen take one brasa. De tak, je one brasa baya. Foude, ja. En zo zijn wij als Surinamers. Het is die sweetie zerna gevoel. Na sem zerna virie abi. Die bodin karib dape. Na sem brasa ibo fenda betibe da bonjo de kluif. Akafe samen bedoel toch zo. Na sem sweet Surinaams gevoel. De magi teka jari. Jiwan brasa. En dat bij de wan campagne. Nanga sabdu start a afdeling. Uitvlucht nanga kesaba olo. Bem de in a foto. En alasma de mij jiwan brasa. De matak na so. De start a jari. Nanga wan brasa. Nanga lobby. Efile sa tekening en Volvo. Weet die zie. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tabadek.